even een iets andere politieke richting. We proberen dus een aantal dingen die Amersfoort zoveel geld kosten. En dan praat ik weer over de Kesselbaan, maar ik praat ook over de Westtangent die gaat komen nu in Amersfoort op Birkhoven bij de Vlasakkers. En als je dan ziet dat de buurthuizen gesloten moeten worden of dat het in particulier bezit komt, dan vind ik een hele slechte zaak. Dan praat ik als voorzitter van de voetbalvereniging De Posthoren. Veel meer gebeuren aan de sport in Amersfoort. Dus er zitten een aantal knelpunten nog bij de sport. SRO is denk ik op dit moment aan het inleveren dus bij de gemeente, dus wat qua mogelijkheden betreft. Als we zien hier het Soeskwartier, waar ik nu toevallig dan sta om een bloemetje op te halen voor de Man of the Match. Soeskwartier een KVVA wat er heel slecht bij staat. De velden, ik kwam er net langs, er wordt niet gevoetbald. De velden zijn slecht, er is geen geld meer voor. De derde regeling is niet haalbaar voor verenigingen. Dat kost veel te veel geld en dat geld hebben we niet als sportvereniging. We moeten steeds meer afdragen aan de SRO voor veldhuur. Steeds meer afdragen aan licht of aan elektra en dergelijke dingen. En de opbrengsten zijn er niet. Contributies kunnen we niet meer verhogen, want dan houden we geen leden over. Dus nee, slechte zaak. Dus als welke politieke partij dan ook iets meer of veel meer gaat doen voor de sport, wat minder aan prestigeobjecten en de buurthuizen weer open laten, dan hebben ze mijn steun en dan wil ik mijn best wel doen bij de Posthoren om stemmen te winnen voor een goede politieke partij.